Ja, maar een heel mooi, dankbaar gevoel. Gisteren op een hele mooie manier hierbij. Prachtig mooi tiert aan. En dat de rietzaal bastens vol zit met mensen uit het dorp, met mensen uit het netwerk, vind ik prachtig mooi. Is een beetje van het afscheid nemen? Nee, eigenlijk net. Ik ben blij dat Joet alles op één dag is. Dus afscheid van het personeel, van de mensen hier. Alleen dat is hij nooit helemaal bij. Dus de contacten die haast wel. Maar ik ben vooral heel dankbaar dat de meesten de moeite nemen om in Del te komen. Bij een druk bezochte informele receptie op het gemeentehuis van Achtkarspelen komt er een einde aan zo'n en een heel hier CDA-wethouderschap van Jouke Spoelstra. Hij verliet Droegeham voor een nieuwe baan als burgemeester van de Drentse gemeente Westerveld. Het orkest de Fries is wel in Friesland heel, maar Friesland net de Fries. Ik had er ook wel zin in eerlijk zijn. Dus natuurlijk Droegeham, prachtig mooi tiert aan. Sinds ik nooit. Maar het lijkt me heel leuk om Nederland breder te verkennen. Wij haast het meest nog dan op. Wat ik zelf het leukst vind, dat zei ik van, ik ben net een formele bestuurder. Het lijkt me heerlijk om die dochter daar naar squallen brengen te kennen, daar lekker te voetballen en er lekker tussenin te zitten en daar ik de verbindende rolspeler te kennen. Dus genoeg polarisatie in de wereld, ik in Westerveld, ik in Achtkarspelen. Maar ik vind het heel leuk om daar groep mensen, ik wil wel brengen te maaien. Verschillende mensen komen aan het woord, Spoelstra zelfs als laatste, maar een speciaal woord van zijn thuisfront. Want het laatste hier wie een behoorlijke rollercoaster. De Kamer liet ze poppen, Spoelstra bezocht de Tweede Kamer in te komen, dat misleerde, en doe weer dat telefoontje uit Drenthe. Deze twee dingen kwam in 8 maanden te laten. En ik wil echt wel te stellen dat het zonder die absoluut net mogelijk was. Dus ik wil je ontzettend bedanken voor die steun. En als er iemand is die het joert een applaus verdient, dan ben ik het net, dan ben ik net, maar dan is het Sabine. Dus, Ta eindbesluit die Jouke Spoelstra nog een duidelijke oproep aan de landelijke politiek. Ja, het is eigenlijk heel Noord-Nederland wordt door de herverdeling rekken. Dat betekent dat er minder inkomsten komen naar gemeenten. En dat beslist van gemeenten hele pijnlijke keuzes op het gebied van de meerschap en naberschap. En dan gaat het om het tijdstmeten van bijvoorbeeld voetbalvelden, Warzoes, neem het maar op. En dat is juist hetgene waar we in Noord-Nederland sterk in zijn, die meerschap, die naberschap. Dus ik hoop echt dat die boodschap ik terugklinkt bij de Kamerleden en bij de formerende partijen.